Nee, het Nederlandse zomerweer is natuurlijk altijd zo oppervlakkig als ik weet niet wat. Dan is het weer regen en dan is het weer zon. Dus de capuchon, jongen, doet het daar heel goed in, ja. Ik zei het al, zo'n passion fruit fluitje zit erin. Dat was hem, hè? Shaking hands, man. Helemaal goed. En doe het goed aan Miranda. Hans Albers heeft hem zelf ingefloten. Waar wij altijd opnemen. Dus knap gedaan, toch? Dat zomerse fluitje met capuchonnen. Ja, wat is het verhaal erachter? Het verhaal is dat we een zomerse plaat wilden doen. Het swingt als een dolle natuurlijk, dus echt een zomers lied. Maar het weer is natuurlijk regen, zon. Dus gewoon een capuchon op en af, op en af. Je ziet het ook in onze clip. Je ziet ons alleen maar op en af. Dat is wel een beetje zo'n dikdakkersding geworden. Dames op het podium in clips. Maar inmiddels moeten we ook zeggen dat er al wel aardig wat setjes dames zijn versleten. Nou ja, je moet wel een beetje veranderen. Hè? Niet alleen met singles, maar ook met dames. Nou, niet alleen wij worden ouder, maar ook die dames. Dus ze verslijt inderdaad. Maar met Radio NL en andere toertjes nemen ze ook altijd mee naartoe, hoor. Dat heeft wel iets toegevoegde waarde, vinden wij op het Het podium. haalt ons ook wel op, vind ik. Nou, ik heb hem niet bij me, de capuchon, maar hij moet op en af. En dat is de beweging. Dus... Hoe kan het nou zijn dat als je midden in de promotie van een plaat zit, dat je de capuchon niet bij je hebt? Nee, maar dat komt dat we een goede sponsor hebben. En die hebben we nu eventjes. Ja. En die had geen capuchonnetjes op zijn jas. Dus ik hoop dat jullie flink inzoomen. Kijk, hier moet je wezen. Dit is onze sponsor. Hou die microfoon maar even goed voor. Nee, maar dat doen we nou wel weer goed, zeg maar.